Het is alweer 20 jaar zo'n de laatste halve sterrentocht. Zowat lieke lang lien als in 1984 doet het 22 jaar naar de laatste tocht hier. De meesten hier doen de hoop al op, jong. Maar in is weer de winter waarom en koe het dos nog even. Friesland ook zocht waarom op die busterbaarlijke 21 februari 1984. Joet deel 2. Beste mensen, in wie Joet een busterbaarlijk mooi barren. En terwijl de 276 wedstrijdrijders in het duister hun weg zoeken naar de eerste stempelpost in Sneek, wordt hier in de Frieslandhal het vertrek voorbereid van het leger toertochters. Ruim 16.000 in getal. 'S Maandagavond werd bekendgemaakt dat hij afstedentocht dacht maar. Ik dacht, nou, dit is mijn kans. 17.000 mensen. Om daarbij te horen, want Nederland is vrij groot en dan 17.000 mensen is niet veel. En daar wilde u bij horen? Ja, zeker. Intussen halen de 16.000 toerrijders hun startbewijzen op. Wat wij meegemaakt hebben is dat je hier in die Frieslandhal dat wij in moesten schrijven. En toen daarna konden wij een slaapplaats opzoeken bij een hele tafel met mensen erachter. En ik sta met mijn 2 zwagers staan we in de rij. Ik zie de man staan, hier Roel Sixma. En we hebben een verstandhouding, iets voor zeggen wat. En jij zegt tegen mij, zo van, met hoeveel ben je? Ik zeg 3 personen. Roel zegt, ga maar naar mij mee. Ja, Aldo. Ja, ik kwam daar gewoon even een sfeertje proeven, omdat ik zelf ook een liefhebber van schaatsen ben. Nou, en ik denk, nou, ik zei tegen een vrouw, ik zei, misschien neem ik wel iemand mee, dat ik daarheen. En ik zei wat rond, nou, dan komen we aan. Ze komen op naar de Wadden. Op naar de macaroni. Dus wij met Roel mee, in het autootje, naar de Jacob Binkenstraat. Nou komen we hier thuis bij zijn vrouw Ina en nog een dochter Petra. Nou ja, en dan word je gewoon, zoals wij in het Westen zeggen, in de boter gebraaien. Ik voelde me net een koe tussen al die tralies. Ik dacht, dit wordt wat. En nou, dan kon je, ik denk dat ik om een uur of 8 gestart ben. Nou, en die mensen om me heen, die renden. Ik dacht, nou, die zijn gek. Dus ik heel rustig aanlopen naar de startplaats. En dan krijg je eerste stempel. Ja, dat voel je nog, dat die man dat eerste stempel van Sneek erin zet. Nou, en dan krijg je Aalst en Sloten. Overal is sfeer. Het blijkt niet nodig te zijn je eigen eten en drinken mee te nemen. Nou, en dan ga je door. En dan kom je bij Bolzwart. Dat was ik denk om 12:30. En dan zit je gewoon, ik zeg, joh, te knijpen. En dan denk je, joh, ik zit hier, ik mag er mee rijden. Het leger der naamloze schaatst maar voort. Met vallen en opstaan. Er vormen zich honderden groepjes. Ze houden elkaar uit de wind. Dan merk je de vermoeidheid niet zo. Het was een fantastische tocht tot 3:30 's middags. Toen kreeg ik een telefoontje van meneer Sipkema uit Marijke. Het is verschrikkelijk. De tocht wordt toch een grote mislukking. Ik zei, hoezo? Ja, het KNMI verwacht mist. En Hans Wiegel, de commissaris van de Koningin, is verantwoordelijk voor de veiligheid van alle mensen. En als nu in het donker, in de Noordwesthoek van Friesland, waar de vaarten heel slecht bereikbaar zijn met openbaar vervoer, als daar in dichte mist ongelukken gebeuren, dat kan niet. Daar kan ik niet meer voor instaan. En ja, dat betekent dus dat u nu naar Franeker moet. En u moet om 4 uur daar iedereen die daar nu nog langs wil komen tegenhouden. En die mag niet meer verder. Zo Wiegel hier wordt een oordoel. En dat kan ik me ook wel voorstellen, dat is ik zijn taak. Hij, de veiligheid, dan moet ik in ongelukken gebeuren. Nou, daar hebben we het beide wel eens. Maar ik van, ja, we moeten ik uw provincie wat mooi verkeepje. En dat het ons nota mooi was. Dus lid dat alsjeblieft nog net een keer aan het eind van de dag verpest worden, om het samen te zeggen. Wij hebben toch de achtergrond van zolang als de reetrieders nog terug kennen en het is verantwoorden uit het eegpunt van het is, dan worden we dat al dwaan.
Nou, en daar zit een beetje een spanning tussen. En daar kwam ik nog bij dat Jan Sipkema provinciale ambtenaar weer, dus formeel ondergeschikt aan Wiegel. Dus die zit een beetje in een wat moeilijker positie. En dat vernamen wij ook wel een beetje. En toen zei ik, ja, maar er komt geen mist in Friesland. Weet je dat zeker? Ik zei, dat weet ik heel zeker, want ik kan een mistdiagram maken en dan kan ik zo precies qua temperatuur en vochtigheid bekijken of er nou wel lichte mist of dichte mist komt. Maar echt dichte mist, die komt er beslist niet in Friesland. Nou ja, dus zijn we van, dan nemen wij dat in elk geval voor u net een reden om nou op dit stuit te zeggen dat we daar maar een stapje maken. Het is één deinende massa hier en de controlepost kan het nog steeds aan. Men schat dat er hier nu ongeveer 4000 voorbij zijn. En nog steeds komt de stroom vanaf de Seksbierenmevaart, vanaf Harlingen, komt hier in Franeker aan. En dan maakt er hier een groot feest van. Ik denk dat we toen 42 vaste camera's hadden. We hadden geen best weer. Het ijzelde ook een beetje, dus de spullen, de straalzenders zijn her en der nog vastgevroren. We moesten toen met veel straalzenders werken. En een satellietwagen, wat je nu hebt, kenden we helemaal niet. En dat moest dus allemaal opgeschakeld worden, dat moest het allemaal doen. Ja, dat was allemaal een gok wat je neemt. Maar nationaal gebeuren, je kon daar niet wegblijven. Alleen je moet in de gaten hebben, maak je het ook aantrekkelijk voor de mensen. Blijven ze nog kijken na 's middags 1, 2 uur. Nou ja, ik zei, laat me proberen. Nou, toen is het gaan lopen ook. En het is heel wonderbaarlijk gaan lopen. Want ik geloof dat wij het zijn uit gaan zetten. Er zijn ook veel meer mensen nog blijven staan. En zijn er naartoe teruggegaan en zijn gaan kijken. Er is wel gesproken over het ontkoppelen van wedstrijd en toertocht. Maar nu ineens wordt duidelijk dat die gedachte niet deugt. De Elfstedentocht is een wedstrijd voor 16.000 deelnemers. En dat wordt helemaal goed aangetoond als de toerrijders in Franeker arriveren. We vonden het prachtig. We stonden te juichen. Weet je wat zo mooi was van ons nog? De uitzending. We hadden Jan Stekelenburg. Jan is heel actief en heel aanwezig als hij dingen doet. Die had Franeker gekregen. Mooie post, Franeker. Volgens mij heeft hij jarenlang is hij teruggekeerd in Franeker als onderkoning. Die maakte namelijk van Franeker een feeststad. Iedere keer als de uitzending dreigde in te kakken, dan gingen we naar Franeker en Jan kreeg dan bands en bier en toestanden en lekkere wijven van studentenclubs kreeg hij over zich heen. En dat werd dus, daardoor kreeg de Elfstedentocht wat het een jaar later werd, een uitje voor studenten. We gingen feesten met z'n allen, lekker gek doen in Leeuwarden. Ja, en hier dreigt het feest ontzettend grote proporties aan te nemen. Want de toeschouwers stromen nog steeds in grote getalen toe. Men heeft gemerkt dat het hier gezellig is, dat er hier veel te doen is. En de rijders genieten daarvan. Ze bedanken het publiek, worden voortdurend toegejuicht. En krijgen hier de laatste stimulansen om de 70 kilometer naar Dokkum en terug naar Leeuwarden te volbrengen. Het groeide gewoon. Hè? Dus het kwam gewoon van een kleine hoeveelheid mensen werd het gewoon steeds groter en werd het steeds spontaner. En ja, de rol die de sterrenkiekers daarin gespeeld hebben is natuurlijk fantastisch. Veel nummers konden we niet, want we waren krek bij elkaar. We hadden wat carnavalnummers. Dat waren van nou ja, rock and roll en Oh and the Saints en Oh Heideroosje. Meer was het niet nog. En ik zei, nou wat doen we? Dan gaan we 11:30 heen en weer naar huis. En dan gaan we voor de televisie hangen. Niet? Maar we hebben dan even heen en weer geweest. Even naar Kleinburg en even verder naar de ijsbaan. En toen dachten een heleboel Franekers van, hey, het kon wel eens een mooi feestje worden hier. En toen kwamen we terug en toen was het hier behoorlijk druk. 's Morgens 8:30 viel het nog wel met. Maar toen kwamen de toerrieders. Toen dachten we van, nou die redden we wel. Wij gaan mooi naar de Korenbeurs aan een zuurkool en een glasje bier. En nou, dan zaten we nog 1,5 uur en dan kwam de burgemeester aan. Hij zei, inleveren die handel, hij zei met komen, want dat zakt helemaal in elkaar. Nou, toen was het grote volksfeest hier nog. Toen was de toerrieders, die kwamen eraan en die dachten van, ja, maar dat wil ik nog een keer wel even. Die kwamen weer terug en die gingen dan nog een keer belangrijk doen en dan handen omhoog. En, ja, het was een heel spontaan volksfeest hier gewoon. Nog altijd swingend, juichend en vooral massaal. Friesland beleeft zijn 13e Elfstedentocht. En nog altijd swingt hij door.
ik had geloof ik gepland dat ik om 3:00 thuis zou zijn. En we hebben geloof ik om 6:00 de laatste opname gemaakt daar in Franeker. Dus het was voor mij in ieder geval een absoluut onvergetelijke dag. En de dag daarna, toen moest ik voor mijn werk naar het werk om de boel op te ruimen. Nou jongen, ik liep daar rond als een geest. Ik zei, ja, dat was toch weer de hele lip vol blaren. En dat was een slijtageslag geweest. No? Maar dat had je de daarna pas in de gaten. Nou, en zo kom je dan door Harlingen, door Franeker en dan zie je dat hele orkest, al die mensen. Dan denk je, ze lijken wel gek joh. Maar dan krijg je een soort vleugels, dan voel je je benen minder. En dan ga je bij Bartolien linksaf naar Dokkum toe. En in Dokkum het feest. En dat had ik net nodig. Maar ik heb die mensen nodig, niet precies die hompoepa muziek, maar ik heb nodig die mensen die even een stuk koek geven of die individualisten, die net dat meisje met dat bekertje thee. Dan denk ik, kind, helemaal goud. En die man die daar gewoon midden in die polder bij dat dijkje staat. Er lag een beetje stro wat je dan op het ijs liep en dat veegde die een beetje weg. En dan kon ik even mijn schouder op zijn hand leggen. En dan zeg ik gewoon, bedankt. En dan denk ik later, super was het. Want laten we zeggen, die mensen zijn er allemaal. Dus ik geniet nog meer van de hele kleine dingetjes als van het hele grote. Ja, het hele grote zoals Franeker en Dokkum, dat was overweldigend. Dat was overweldigend, Dokkum ook. Dokkum. De avond valt. Het ijs wordt nu snel slechter. Onderweg de deprimerende berichten dat het steeds zwaarder en natter wordt. Het was de eerste keer en de mensen waren al heel spontaan. Het was voor mij de mooiste keer, ja? 84. Ja, vond ik heel leuk. De sokken, nou, hoeveel mensen had hun sokken wel net inleveren? Het was echt, het was prachtig mooi, heel mooi. Ja, de meesten waren ook al in het water weer. Maar hoe kregen ze naar zakken van Jim? Van publiek. Op de eerste mensen die gewoon spontaan hun sokken dus uitlutsen. Die zeiden, ik haal je direct thuis wel even naar je sokken op. Ja, ik koos er net Jan, want ik hier zelf hele weer te voeten. Ik dwaal er weer. Maar het was echt prachtig mooi. Toen begon de duisternis. Nou, dat was echt een ramp. Tjonge, dat vergeet ik nooit weer. Het werd donker en ik had ook geen zaklantaarn bij me. Er was 10 centimeter water op de ijs. En over de kop 6 keer achter elkaar op dezelfde heup. Oh, ongelooflijk. En de kleren helemaal nat. Sokken hartstikke nat. Het werd steeds zwaarder en zwaarder. Het ijs dat werd snel slechter. En dan krijg je dus toch een hele grote mensen die absoluut niet de conditie hier om een Elfstedentocht te rijden. Maar die dit trots het mooie was, zeg maar, toch Safir redden dat ze op Bartolien kwamen. Ja, en die begonnen dus toch in de problemen te komen. Wie in dat kruisend verkeer, had ze van Dokkum waarom kwamen en richting Oudtjerk moesten, ja, dan moesten ze kruisen met de mensen die vanaf Feinsum kwamen. En daar ontstonden steeds meer confrontaties. Keihard met de gezichten in elkaar en gewonden en van alles is er gebeurd. Ja. Als ik nog aan die tocht van 84 waarom denk, dan is het vooral de joentijd doet het zo griezelig spannend waard. Toch alle tegenstrijdige berichten die op je komen. Aan de andere kant wonen wij heel graag dat die tocht zo lang mogelijk terug in komen om aan al die rieders die het nog komen de gelegenheid te gaan om weer een kruisje te halen. Maar die afweging van aan de ene kant de veiligheid van de mensen zelf, aan de andere kant de mogelijkheid om de mensen terug in te laten, ja, dat is dat weer heel bijzonder op. Vooral omdat het juist er weer. Kom ik Dokkum in en dan kluun je. En toen was ik al veel verder dan ik dacht. Dus er staan een paar van die meiden die heel rustig in dat klunen. Dus ik zeg, kan ik hier bellen? Die zei, joh, geef het telefoonnummer maar. Van mijn meisje.
Dus ik geef dat telefoonnummer. Ik viel er een knaak geloof ik bij. Nou, die knaak kreeg ik terug. Niet zeuren. Maar die meiden hebben mevrouw gebeld. Dat ze wist dat ik in Dokkum zat. Want ja, nu hebben iedereen zo'n draagbare telefoon op zak. Zo'n mobiel. Ja. Maar even laten weten, maar dat doen ze gewoon. Alles werd voor je gedaan. Je werd gewoon in de watten gelegd. Voor de ziel gingen ze het doek maken, voor achter bij die bregen. En dat we hier het zwart hol eigenlijk. Ik weet nog heel goed dat jongens meesten dat probeerden tussen te kroepen. Want die dachten, we moeten Dokkum trouw. En we moeten aan de andere kant weer waarom. Hier net in de gaten dat het keerpunt weer. Er waren zelfs mensen die klauteren bij de kant op en die rond heel de ziel horen. Die probeerden aan de andere kant weer del. Dus moesten we in de gaten houden dat mensen net ergens verdwaalden. En ergens los terug te komen. En toen kwamen we bij Dokkum en mijn enkels die waren helemaal kapot. Ik stond bijna haaks op mijn schaatsen. En die mensen van Dokkum die hielpen mij mee over de kluunplekken richting de stempelpost. Nou, toen daar nog even zitten en ik geloof dat die post om een uur of 10 dicht ging in Dokkum. En nou, heb ik wat gedronken en geheten. Ik dacht, nou, nu weer terug. Het slimste plak wie toch bij daar op een gegeven moment. Want er wie een paar wakken. En mijn collega-commandant in Bedaard, Geert van der Steen, die meldde op een gegeven moment toch dat het daar zodanig gevaarlijk wordt. Dat de mensen die gaan er kopje onder. En meer als één. Sipkema die praten dan, hebben we dan één vermeend geval van iemand die kopje onder was gegaan. Nou, er waren meer daar. Nou, die moesten eruit visken worden, het moest bewaakt worden daar. Daar was ik geen personeel voor. Dus met name daar had het heel spannend geweest. Dat ben mensen toch een beetje richting de DIY-hellen, zeg maar. Hè? Want als je in het wetter te landen komen, dat is... maar dit was, eigenlijk al is het een beetje een hogere temperatuur, dat is net nodig. Maar dat ging men dus net terug? Nee. Omdat ze het net wisten? Nee, ja, de communicatie wie er net. Hè. Wij hadden dat wel uitzonden, dat bij u aan de hand was. Maar ja, de verbinding tussen de politie en het Elfstedenbestuur wie net zodanig dat die berichten ook bij Sipkema kennelijk op de tafel liggen. We hadden vaste telefoons die het in die controleposten zitten. Maar ja, het riool had weer net altijd. Dat gilde ik van het riool had van Bartlehem die we bereiken moesten. En die weer dan op dat stuit in Oortjerk. Ja, en dan kerst voor zeggen van naar het café in Oortjerk bellen. Of naar mevrouw Velstra bellen. Wil je man even opzitten? Maar daar is begin nog aan. Hij moet nog naar Dokkum, de nacht en de stilte in. Het kruispunt Bartlehem blijft verlicht. De muziek speelt maar door en in een lange rij rijdt en valt men in de richting Oudkerk-Leeuwarden. Zij halen het kruisje zeker, maar voor anderen wordt het moeilijk. Sentimenten laaien hoog op. Ik ga in Friesland wonen. Het wie alle ingerichte wie de boel. Het wie vreselijk. Op de eerste de rieders die hier in de tekkers om en die liet met zijn zakje. Die mensen zitten echt op hun bankjes van, nou ja, laat maar je maar zitten. En wij moesten die tekkers dus beet horen, maar als ze eventjes uit het erg verliezen staan lijn, die tekkers ook al in het water, dus op les die en die ik op. Wie er gewoon bij werd je dan met zijn zus moest je maar net verder? Ik had nooit zijn, want ik wil graag dat iedereen natuurlijk in de auto komt. Er binnen best wel mensen weet het zijn is, misschien wel door de arts. Maar wij gaan altijd proberen om de mensen zo vol mogelijk weer op de been te krijgen. En sommigen kwamen echt, maar de enkels kwamen ze dus helemaal scheef. Maar de knibbels naar binnen kwamen ze omrieden, die waren helemaal zo oververmoeid. Daar hier ik de sportmasseurs bij en die waren aan het tapen en die hield ik heel druk hier. Dus die zetten even die tapejes bij die enkels en die zetten het spul weer even jocht. Nou ja, die mensen die vielen zich goed en dat wie de bedoeling ik. Het is uw doel heel dit best om die mensen onder een finish te krijgen. Dus op Kalevateren heel dit. Ja. De laatste duiken vervolgens de nacht in tussen Bartlehem en Oudkerk. De tijd dringt, het is bijna 12 uur. En dan kom je over de finish, ja, en dan gaat het, jongens, hoe is het in de wereld mogelijk? Dat ik als gewoon schaatsend iemand die Elfstedentocht mag gaan. Ik ga nog wel eens, of redelijk vaak, lezingen over de Alverstedentocht. Dan heb ik wat beelden en over de skiernis van de tocht. En ik sluit altijd alle
met het plaatsje Friesland bedankt. En dan liet ik het woord aan terug Arend Freudenhil, die het in 1984 op een finishlijn terug Elke Lok interviewd werd. En ik kan eens net een mooier beeld vinden van iemand die het vertelt wat Alve Sterrentocht voor hem inhoudt. En ik liet dan Arend even spreken. Ik wil even met deze meneer praten, want die ging door de finish. Even luisteren, ging door de finish en toen ging je op de grond en toen kuste hij het ijs. En ben je zo blij? Zo blij, man. Blijer kan je geen mens weet. Waarom, joh? Ja, joh, want die Elfstedentocht is toch een mythe, man. Ja, die Elfstedentocht, joh. Ik heb ervan gedroomd. Ik heb vannacht wakker gelegen. Ik dacht, ja, Arend, je redt het nooit. Je redt het nooit. En nou sta je er. Maar Arend, je hebt het gered. Ja, ik heb het gered. Ik ben er. Van Dokkum vandaan, joh. Dan rij je voor je plezier. Ik ben daar. Ja, je komt aan en je wordt geïnterviewd. Je weet natuurlijk amper wat er gebeurt, maar je bent over die finish. Dus je bent natuurlijk een beetje enthousiast, denk ik. Misschien overmoedig, misschien... Maar ja, wat ik precies... Ja, ik was er dol heen met Wim. We waren gewoon helemaal super. Het was super. Maar dan kom je buiten Dokkum en dan ben je weer moederziel alleen op ijs. Van ik schaarste ook niet achter niemand aan. En dan kwam ik buiten Dokkum en daar richting Bethlehem. Nou, halverwege ongeveer, mooi langs de kant. En je zag allemaal scheuren en weer over de kop en weer schaatsen. Het werd steeds gekker en gekker. En op een gegeven moment zag ik op een knaaltje van een meter breed. Ik dacht, jongen, dit klopt niet. Dus ik weer terug, dat weer op de grote kanaal en dat richting Bethlehem. Het werd steeds donkerder en later en later. En toen begon het echte werk. Ik denk dat ik toen de mooiste televisie heb gemaakt ooit in mijn leven. En dat is A, nooit uitgezonden en B, niet bewaard gebleven. Dat kan ik je vertellen. Ik zat dus op Bethlehem en het water stond er al zo stuk op het ijs. En er kwamen nog altijd mensen die naar Dokkum toe wilden. En er kwamen er ook al om 9 uur, 10 uur van Dokkum terug. En toen zijn wij om 10 uur hebben we extra lange kabels genomen. Zijn we 100 meter heet dat de Dokkumer trekvaart of zo, ben ik daar naar boven gegaan. Op het ijs. En dan heb ik een soort van merkwaardige alleenspraak gehad. Van ik zie wel wat, maar ik hoor niks. En filosoferen over wat ik daar aan het doen was. En zo soms kwam er dan een gek op me af. Een gek op schaatsen. Die strompelend, nat, moe. Die dan bij mij ging uithijgen en me vasthield. En daar moest ik opgelegd, heb ik meters met ze gelopen, dat ik ze weer op gang bracht. En zo. En die mensen vertelden hun hele verhaal. Dat ze hoopten dat ze alsjeblieft nog door Bethlehem konden komen. Dus ik heb al die verhalen daar opgevangen. En we hebben dat met zoveel liefde daar gemaakt. Dus er waren 2 kabelshowers, 2 cameramensen. En ik, op dat ijs daar. In de doodse stilte. Vol in de nacht. En daar zijn misschien 10 mensen langsgekomen toen. Huilend, met de kop open. Alsjeblieft langs Bethlehem. Ik weet het precieze tijdstip net meer op Bethlehem. Maar wij kregen op een gegeven moment vanuit de geleidingen van de commissaris van de koningin in Sipkema, om het maar zo te zeggen, kregen wij terug dat de route richting Dokkum afsluiten worden moest. Ja, daar gaan wij in principe net over. Dat is hun eigen beslissing die ze dan toch hun eigen mensen uitvoeren laten moeten. Maar onze rionhaar die wie op een aantal knelpunten, waaronder richting Oortsjerk en ik richting Bedaard, werd dus toch gevaarlijke plakken weer. En die weer net te bereiken. Dus na wat hen werd gepraat, hebben wij toch uiteindelijk de opdracht gekregen om de route richting Dokkum af te sluiten als politie. Nou ja, wat er toen gebeurde, dat weer net leuk. Nou, dat is normaal. We zijn toch veel te vroeg. Het is best te doen. Onderweg, we hebben veel te veel moeten klunen. En er was afgesproken van tot 11 uur kon je nog in Dokkum komen. Ja, wat zeg jij? Wij hebben gerust onderweg. Expres hebben zitten rusten omdat we op tijd in Dokkum zouden zijn. En nou zeggen ze het is dicht, we hebben expres zitten rusten net. Want toen zeiden we halen Dokkum makkelijk en we halen Leeuwarden ook makkelijk.
Jongens, we staan 15 uur op de schaats. Je kan ons niet eraf zetten op 5 minuten. We staan 15 uur. Sipke, wil je er even weer overmaken, dat ding? Kun jij niet wat voor ons regelen? Ze smeekte mij. Mart, jij kan ons helpen. Wil jij alsjeblieft, neem ons mee langs die beul die daar staat. Want daar stond natuurlijk een beul die zei van eraf, dat kan niet meer. Maar er waren dus echt, ik heb mensen gezien die konden geen 3 slagen meer achter elkaar rijden. Er zaten er ook zo aan de kant. Echt niet te geloven. Mensen die op hun wenkbrauwen toch Badeliem helden, die woonden de eindstreep helden. Ja, die moesten we daar deel zetten op een pak strieën. Nou, dat ging net noffelijk. Nee, beslist niet. Nee, dan wie gewoon die vocht zuiver om terug. Ja, ik had een klap van mijn kop van een collega. En er waren mensen zoveel die lieten hun het keren, zeg maar. Ik ben uiteindelijk in het begin dat we daarmee bezig waren, echt nog een keer, ja, toch nog richting Dokkum gingen. En een daarvan had ik zeker zien, die had het echt nog helder. En toen kwam ik bij Bethlehem en dat was de rajonhoofd Tjerk Velstra, dacht ik. Nou, die wachtte mij op en die zei direct tegen mij van je moet nu stoppen, je bent helemaal kapot. Het ijs is hartstikke slecht richting Leeuwarden. Veel wakken en de finishplaats is ook nog 2 kilometer verlengd. Nou, toen brak bij mij de bom. Ik dacht, nou, ik stop. En ik sputterde er nog wel eerst wat tegen. Ik zei, man, het is nog 9 kilometer. Ik zei, dit wil ik halen. Ik zei, wat mijn familie wil niet denken dat ik dit niet kan halen. En hij begon weer te spetteren en zei van, nee, dit haal je niet. Dit wordt straks misschien wel je dood. Nou, toen, je werd steeds waziger. En je dacht bij jezelf, ja, dit komt niet goed. Nou, toen heb ik ook de knoop doorgehaakt en gezegd, ik stop. Wezenloos hoorde hij het verhaal aan van rajonhoofd Tjerk Velstra, waarin de woorden moord, reis en verstand de glazige blik in zijn ogen nauwelijks wegnamen. Je bent enorm teleurgesteld dat je het kruisje niet haalde. Van je weet nooit wanneer komt er weer een Elfstedentocht. Van de laatste was van 63, nou 85 en dan denk je bij jezelf, ja, je wordt zelf ook ouder. Het wordt steeds moeilijker. En dat je denkt van, nou ja, dit lukt me misschien nooit weer. Ook qua klimaat, je weet nooit wanneer komt er weer een Elfstedentocht. En daarom was ik heel blij dat in 1986 wel een Elfstedentocht plaatsvond. En die heb ik wel uitgereden. Want ik vind wel na het trouwen en geboorte van je kinderen, de Elfstedentocht wel op de 3e plaats. En als hij morgen weer was, dan ik hem morgen weer mee. De Elfstedentocht is mogelijk door de bevolking dat zelfs zo'n rijder als ik hem kan rijden. Met steun. En dat is iets wat je nooit meer vergeet. En dan ga ik nu mijn borst kloppen, ik heb hem gereden. Nee, dan zeg ik, jongens, bedankt. Het was super.